In september 2014 maakt het culturele hert van Drachten er uitzien. De schetsen worden van de morgen presenteren. De oorspronkelijke plan wienen eens nog volle grutter, 30 miljoen euro. Maar ja, dat geldt weer net, maar het voor de helft minder. Tal van culturele instellingen zoals het museum, poppodium en bibliotheek visken daarom achter het net. Uiteindelijk worden Schouwburg de Lawaai en muzieksquallen de Meldij verbouwd en voor een pad sloopt, zodat ze onder één dak komen. Nou, het mooie is dat toch het wezenlijke ontwerp van Bonnema, dat wel overeind blijft. Maar toch komt er een hele andere nieuwe gevel. Hè. Wat er nu op zit is asbesthoudend. En natuurlijk zijn er altijd criticasters. Maar we kijken naar functioneel gebruik van het gebouw. En toch is het ook een landmark. En uiteindelijk weet ik zeker dat je over 30 jaar zal zeggen, hé, dat gebouw dat is erfgoed geworden. Er komt een nieuwe cel, foyer en een verdieping met extra kantoorruimte. Bezoekers en optredende artiesten moeten vooral verwend worden in het nieuwe cultuurcentrum, zei het architectenbureau. Dat jij er ook belutsen weer bij de verbouw van de theaters van Alkmaar, Steenwijk en Amsterdam. We introduceren als het ware de slagader. En de slagader is één heldere, overzichtelijke ader door het gebouw heen, waarvanuit alle zalen en foyers bereikbaar zijn. Begint Takamier met de Rie van Smellingelaan nog te zetten hoe het ver- en nijbouwvaststel van de Lawaai, dat ze wat €100 miljoen kost. Nou ja, het is altijd wel tricky, hè. Toch, het is de politiek. Maar de politieke wil is hier in Smallingenland erg aanwezig. Hè. Men zet nog steeds heel erg in op cultuur en het moet ook wel gebeuren. We krijgen een nog sterker aanzuigende werking als we helemaal up-to-date, state-of-the-art zijn voor de toekomst. Wat je zou kunnen zien als beperkingen, zien wij als aanleidingen. Dus dat betekent dat alles wat we in het gebouw aan constructieve elementen aantreffen, dat vinden we goed. En juist daarop gaan we verder. En dat biedt ons echt meer dan voldoende kansen om een prachtig gebouw te maken. Want iets slopen en daarnaast iets nieuw bouwen, dat is kapitaalvernietiging en dat vinden we niks meer voor 2012.